Nou, dat is zo. Ja, maar je blijft daar niet zo zitten, hè? Ja? Oh nee. Zeg je? Oei, dat is niet goed. Dat is straf. Nou, het voor even gewoon mogen blijven. Vrij smooth. Nou, eigenlijk een van de soepelen. Ja, dat is echt. Want die een Predator in.